wat is je aandeel nu bij Beach House? Het leveren van licht en geluid. Dat is voor vanavond ons aandeel. We doen licht- en geluidsverhuur, evenementenorganisatie, DJ-werkzaamheden en alles wat eigenlijk met feesten en partijen te maken hebben. Waar zitten jullie bevestigd? Wij zitten in Sluis. Onze vestiging is gewoon vanuit thuis en we hebben hier een apart pand of iets dergelijks daarvoor nodig. Het kan allemaal vanuit thuis. En hebben jullie ook een eigen website? Ja, www.twistedevent.com. Nou, ik ben met mijn bedrijf ingehuurd, Clubdecoratie, en ik ben gevraagd om hier een extra tintje aan te geven. En dat heb ik gedaan door middel van een aantal decoratieobjecten. En installeer je ook zelf? Ja, ik doe gewoon een complete pakket voor feesten en partijen word ik gevraagd. En dat kan met of zonder installatie, alles is in principe mogelijk. En je doet ook elk feestje? Ja, van A tot Z. Ik kan het zo gek niet verzinnen of ik kom jullie feest even oppimpen. Kun je me over het concept vertellen, nu even Deep House? Ja, natuurlijk. Nu even Deep House. Ja, dat concentreert zich op Deep House natuurlijk. En we zijn toch al een jaartje of 7 bezig. En vroeger deden we ook feestjes in de oude Beach House, de kleine Beach House. En ja, nu zijn we verhuisd naar de grote Beach House en ja, het is hier perfect voor een feestje. En waarom deze stijl muziek? Ik vind het zelf natuurlijk gewoon super leuk. Deep House. En ik hou gewoon van de muziek. Ik ben een muziekliefhebber. Ik kan alle soorten muziek luisteren, maar om te draaien vind ik Deep House en ook wel techno. Ja, vind ik gewoon lekker om te draaien. En, het zijn meestal onbekende tracks voor mensen, alleen ze voelen wel de ritme en ja, daar bewegen ze op mee eigenlijk terwijl ze de tracks niet kennen en dat vind ik toch wel speciaal. Hi Chappelle, nice to have you here, man. Can you tell me something, what you do and all the stuff? Yeah, well, first of all, happy to be here. And yeah, you know me, I'm always working, always get my hustle on, always trying to get my music, keep my music rolling in a good direction, and yeah, just staying consistent with my work. So, yeah. You know, I know you, but where do the people here do you know from? Well, I'd say, yeah, I think most people, they know my music. They know at least the tracks I've done with Gregor Salto, you know, I'm Your Friend, Please Me. You know, but I'm working on my own stuff as well. I'm working on new stuff. Got a couple new tracks out, Tonight's Tonight. It Starts With You with the Soundwriters. And so, yeah, you have to keep an ear out for those tracks as well. How do you like New Zealand? Oh yeah, I enjoy coming here. You know, it's a nice vibe. It's quiet. I get my relax on, ocean, sunshine, nice people. So, hey, I dig it. I like coming back. So, what do you think about this kind of beach parties? well, I've always been a fan of beach parties because everybody's happier at the beach. You know, it was a sunny day. Now it's dark, but the moon is full. The music is blasting. People getting their drink on, getting their party on. Hey, what better place there to be? What you play after the summer? Well, you know, I do a lot of traveling. I do a lot of international gigs as well. But you can always keep up with me at Chappelle Music on Twitter, or you can follow my Facebook, Chappelle, SoundCloud, Chappelle Music. So, you know, you can always find my songs on TrackSource, Beatport. If you just type in Chappelle, search Chappelle, you can find me. So, and you can also Google me. I'm always on Google. So. Yeah, thank you, man. Thank you for the interview and keep up the good work, man. Appreciate it. And until next time, I see you. Chappelle in the house. I'm out. Peace.